Het nieuwe affiche. Dit is hem dan, de gloednieuwe carnavalsposter. Een kunstwerk van kleinkunstenaar en schilder Toon Hermans die in 2000 overleed. Het schilderij ademt de Limburgse carnavalsfeer uit, vinden de initiatiefnemers. Dat zijn de provincie, Mediagroep Limburg en de Schenk Compagnie. Ik weet alleen dat hij het geschilderd heeft in Maastricht toen hij zelf hier woonde. Tijdens het Staarbal, een heel beroemd bal destijds in 1968. En dat is zijn poëtische weergave van de carnaval. Mijn jek stinkt naar het bier en de rook enzovoort, maar hoe kun je zoiets vasthouden? Nou, dat is wat hij heeft willen weergeven in dit schilderij. Met deze derde jaarlijkse posteractie op rij is het initiatief ondertussen een echte traditie in Limburg. In 2006 maakte Crit Rousseau de eerste carnavalsposter. 30.000 stuks werden verspreid. Vorig jaar was de poster van de hand van Jacques Poels van Rowenheeze. Er werden toen maar liefst 90.000 posters gedrukt. Vraag is of het succes nog te evenaren is. Dit jaar worden 75.000 exemplaren gedrukt. Vanaf volgende week woensdag zijn ze met een bon af te halen bij de Limburgse kranten en het gouvernement. Dit jaar eraan gekomen wordt er natuurlijk een initiatief om een vrijwillige bijdrage te doen voor het Toon Hermanshuis. En in die combinatie prima is om zo'n poster te bemachtigen. En dan weten we ook nog waar dat geld naartoe gaat. De kunstenaar zelf is er niet meer, maar de boodschap is duidelijk. Waar is mijn feestneus? Waar is mijn neus? Waar is mijn feestneus gebleven?